4 weken. Nou, dan krijg ik die trompet, maar dat wil net zeggen dat er een meer koppelbare instrumenten binnen worden. Je kent natuurlijk ook trombonen, of een alt, of euphonium, of cornet, zeggen die braasbands, bugels in het vervaren. Ja, in een stukje wel, maar ook niet heb je deze gezien. Ja, dus niks in de. Zeg even weer beginnen en doe je maar naar. Hier met papegaai, oké? Dat ken al je. Dus.
on a block of stone, in the corner weeping all alone. Is anybody don't you be no square? My partner use a wooden chair Allee, allee. Hoppa, hoppa. Goed zo, Femke. Ja, nou de tonen gewoon als gewoon taas zijn. Als taas zijn, ta, ta, ta. Er zit er geen boom, een boomkant van tussen. Ta, ta.